nani. Kumisaye nako kumisayo Emmanuel mobali kitoko yo okosala kana tango yo lingeya isikanini mae Nou. Ja! Je mag pakken. Hier, kijk op. Kijk, is er een probleem. Mama. Ja? En weet je wie ik het meest heb gemist? Dat ben jij. Oh, mijn schatje. Ik ben zo blij om jou te zien, mama. Nani mamutu wapi? Mbona chawa wapi?